vind deze tot nu toe de mooiste. Dus hier in de Zuidwesthoek vind ik dit het meest echte kunstwerk ook. De vormentaal is heel erg mooi. Mooi gesimplificeerd, mooi strak, herkenbaar. Heeft iets majestueus. Veel mensen praten in termen van mooi, maar ik praat vanuit het kunst zijn liever in termen van ik vind het een zeer geslaagd kunstwerk. Nou, ik vind de fontein wel mooi. Ik vind de vormgeving heel mooi. Maar wat ik een beetje jammer vind, is dat hij zo statisch is. Het is een beetje één stroom water die regelmatig en af en toe ietsjes meer, ietsjes minder. Ik vind het een hele mooie fontein. Een heel mooi kunstwerk. En doordat het uitgelegd is hoe hij dat bedacht heeft om dat zo te zien, begrijp ik het wel. Anders begrijp ik niet wat een vleermuis met water doet. Dat is eigenlijk niet te begrijpen. Heel mooi. Hij maakt het leven. Maar als de vleermuis echt in de loft is, maakt het er geen leven. Maar door het water leeft er een beetje. En anders dan, ik vind hem wel mooi. Hij trekt nu al veel mensen, ja, inderdaad. Door de week zijn er inderdaad al genoeg mensen die routes volgen door Zuidwest. En dus de fonteinen bezoeken. En ik hoor zowel van deze als van de andere fonteinen heel veel positieve berichten. En zo, de route vinden ze ook fantastisch, dus dat is ook een pluspunt.